Elke keer als het in de krant staat, dan denk je, verdorie, die heb je net opgelost. Hè? En wat er in het aan nog om. Hè? Op 30 september 1996 werd de dan zo'n 80-jarige Reiner Lulos vermjade in zijn burgerij onder Popels in Twieselijkheide. Zo'n 30 jaar later is de moord nog niet opgelost. Geert Faber, die destijds het onderzoek leidde, ging akkoord met een interview met RTV NOF. Mijn eerste vraag aan Faber is wat de melding precies wie die de politie destijds binnenkreeg. Nou, dat weet ik me net zo precies meer te herinneren, maar ik weet wel dat het ging om een man die weer omkwam en er weer bron was en het weer net duidelijk van onder wat voor omstandigheden. En uit voorzorg, weet ik wel, ben we toen eerst van uitgegaan dat het een misdrijf weer en dat later bleek zo dat het oors weer, dan kon je heel makkelijk weer afschalen. Maar ik denk wel dat het toen een hele goede set weer om het wel grootschalig op te pakken. En dat je alle facetten dan ik mooi nemen kennen. En nou ja, in het begin had dat eerst ik dan wel een onderzoeksvraag geweest. Is het wel een misdrijf? Ja. Maar op een gegeven moment kwam uw technische recherche er toch achter dat dat er bronnen was die op een plak met normaal net bronnen uitbrutsen kennen hier. Daar weer net stroomkabels, daar weer net een kachel. Dat kon net... Dus de bron, zat je dan juridisch zeggen, maar te bracht wijzen. Ja. Weet je, dus en door die bron is hij dus om het leven gekomen. Ja. Volgens mij is hij toen verstikt. Ja. En toen werd het wel helder van je moet meer onhoorn wijzen. Er werd sectie op het lichaam uitvoerd en het bleek dat Reiner door verstikking om het lichaam kwam is. Door de jaren heen waren door diverse media op verskaten wie ze berichten over de manier van verstikking. Zo stelt iemand dat Reiner door verstikking van reek om het lichaam kwam is en oren beweren dat er voor de bron al vermeerde wie. Maar hoe zit het nou precies? Dus we hebben alle documenten die er nou wijzen moeten, die hebben wij net meer tot uw beschikking. Maar ik weet net beter dat hij door verstikking, door de reek om het leven komen is. Dat staat mij daarbij. Het blijkt inderdaad om een misdrijf te gaan, omdat Reiner dus net een natuurlijke deerstoorn is. En ook binnen een aantal voorwerpen stellen, zoals antieke horloges en zilveren en koperen dwaskes. Maar hoe kwam de politie erachter dat het spul stelen weer? Dat weer natuurlijk direct wel een onderzoeksvraag. Wat is hier gebeurd? Waarom is deze man dan om het leven gebracht? Waarom is dat bronstutsen? Daar moest er zeker iets verdoezelen worden in die zin. En dan kwam dus ik een van de vragen naar voren. Is je geld stelen? Het er geld? Het er contant geld in huis? Wat toen nog vrij normaal was in die tijd vanzelf. Of ben er oren waardevolle dingen staan. Klokken, vroeger hier staan die hele mooie grote staande klokken. Dat waren toen al wel gewilde voorwerpen om te stellen. Maar zo kwamen we er dus achter toch een getuige daar en die vertelde dus dat zij dingen miste. En dat waren die voorwerpen. Dus dat kwam er dus toen ik nog bij. En de verstikking. Ja. Op een plak. En de bron. En de verstikking. Nou ja, en de voorwerpen die vermist waren. Dus toen werd het wel duidelijk dat je een misdrijf in het spel was. Ja. Het gerucht ging rond dat Reiner een soort geld hier, omdat er heel somber leefde. Dat was al uiteraard wel een van de motieven. Van, is er een overval geweest? We hebben wel meer dat soort zaken noemen. Ja, dat men tocht of dat die mensen een soort baar geld, contant geld tussen. Heb je wel in Haas hoorn, heb je in Exmar hoorn, dat weer een al jaar verhaal, dat gaat echt daarom. Maar en dat weer een van de onderzoeksrichtingen. En dus je bankgegevens waren erbij halen. En we hebben ook een soort berekening maken van, waar leeft ervan, hoeveel geld krijgt er in elke jaar. En we konden ook een schatting maken hoeveel zou er elke jaar uitgaan. Want hij hier dus net een auto, hij gaat net op vakantie. Mobiele telefoons, internet, al dat soort extra dingen. Ja, daar maakt hij net gebruik van. Dus wij konden wel bij benadering zeggen, nou, dan over die tientallen jaren, wat zou er dan eigenlijk westen in relatie met wat er op de bank staan heeft. Weet je wel? Dus daar heb je dan ik wel onderzoek naar dingen. Ging dat om een soort geld? Dat gaan in die tijd, ja, dat gaan nog wel, daar maakt wel wat staan. Ja, klopt. De moord op Reiner hier een grote impact op de buurt. Zo merkte Faber tijdens de buurtonderzoeken.
Dan kwamen dat soort verhalen nog wel naar voren. Hè, dat het een hele, ja, het wie een hele vriendelijke man. Die daar op zijn eigen manier leefde. Hè, en op zijn eigen manier door de tijd. De oren, dat hij leefde echt nog op een ouderwetse manier. En dat wie een hele nieuwsgierige manier hoe die mannen deden. En inderdaad, hij stier als heel vriendelijk, behulpzaam. Hè, hij wie belutsen bij wat er in de buurt wie. Zo stier er bekend. En ja, de mensen vonden dat wel heel raar natuurlijk. Dat nou krijgt hij dit ook aan weer. Maar hij, inderdaad, hij stier heel, ja, als een hele goede buur bekend. Zo wie het. Eind oktober 1996 maakte de politie bekend dat er een belening van 24.000 goenen om tipgeld komt. Maar ben je eigenlijk naar je tipster aan? Nee, UCD, die gingen dan wel bepaalde tipgevers en die roepen ze dan nooit. Maar ja, bij elke moord of elke val, daar komt natuurlijk een hele geruchtenstroom. Daar heerst in buurtonderzoek, daar heerst over van alles. Ja, maar die en die kwamen ik wel eens en dat is een rare vent. Of dat vonden we heel vreemd. Ja, dan krijg je een bepaalde geruchtenstroom. Maar op een gegeven moment is er toch daar moet eigenlijk verdenkingen uitkomen. En wanneer best over verdachte, als het over het feiten en omstandigheden, als er feiten en omstandigheden binnen wat uit blijkt, dat je erbij betrokken bent, dan ben je pas verdachte. En dan moet de politie ook verder in. Dan kun je bepaalde bijzondere opsporingsmethodieken gebruiken. Dan kun je in een oor houden. Dan kun je net zomaar in een oor houden. En dan moet er dus echt feiten en omstandigheden wijzen die het heel redelijk onderhouden van, nou is, daar is kennelijk iets. Ja. Maar Safia ben wij nooit komen. Wij zijn eigenlijk nooit verder komen als die geruchten. Nee. En dat is wel voor hem te jammer. En ja, en dat wie ik zo vreemd, van mij vreemd, in buurtonderzoek, dat voelen ze daarop. Al die winningen daaromheen, dan vragen we dus, waar win je vanmorgen thuis? Hoe laat ben je naar het werk gaan? En dan die hele buurt, die had eigenlijk nooit omgaan kennen van wie wat zijn maas dat ik mensjes jongen heb. Zelfs zijn eigen bord maar zeggen ze net eens erin als ze aan het werk gaan. Ja. Als er nou maas om zo'n hoort het zeggen zien en voortgaan, dan hebben we elkaar nooit jongen. Weet je wel? Ja. Wij hebben dat weer heel opvallend. Maar doordat ze ik niks van hun uit hun eigen buurt zei ze konden, ja, daar kwam eigenlijk niks uit. Ja. Dat hele buurtonderzoek. We hebben nou buurt, ja, dan zien ze een vreemde auto. Ja, dan is die een zwarte auto. Dat soort verhalen. Dan kun je daar weer op verder. Maar zelfs dat kwam er net uit. In februari 1997 stond de leegstaande boerderij van Reinder op in de brouwen. Vottendaallijks gingen geruchten rond dat dit door dezelfde dierenstien is. Wij hebben nooit redenen vinden dat dat ontoonde. 30 jaar later vreegt Faber zich nog altijd al wat er die 30 september 1996 gebeurd is. Elke keer als het in de krant staat, dan denk je, verdorie, die heb je net opgelost. En wat er in het aan de grond, wat is daar nog gewoon? Is het een tafelstreffer geweest van gewoon uit andere provincies waar, of uit andere landen waar, of dat gewoon een tip kregen, hey jongens, om mij in een kroeg in Amsterdam gaan hebben mij misschien op dat adres, want dat is geld. Of ja, daar ben je dan nog wel eens nieuwsgierig naar. Maar ja, nee, de meeste zaken hebben wij gelukkig oplossen in Friesland. En er winnen al wat. Maar ja, helaas bleven er een paar maanden hier op een einde. Hè. Dat is natuurlijk wel jammer. Dat is wel jammer. Tegelijkertijd werd er dat het net onzien inzet en dat van zijn teamline had. We hebben, ik weet wel, een recherche bijstandsteam. Dat is een ploeg overheidsambtenaren die een arbeidsethiek heeft, wat je normaal bij de ambtenaren net zo direct vinden zullen. Dat niet zo zeggen. Je moet ze jij er aanremmen. We zijn altijd aan het werk. We doen die zaken, die eerste 14 aan 3 weken, ben we elke jongen aan het werk. Maken we hele lange dagen. En dan probeer je die zaak op te lossen en je probeert die dingen erbij te krijgen wat leidt tot. Maar ja, dat is toen helaas net gebeurd. Persoonlijk, ja, daar baal je natuurlijk van. Ik voor de familie en
van de naasten. En dat je die teleurstellen maar dat je dan net maar overrecht komen. Maar het weer net zo dat ik dat er al. Ja, ik wist dat wij er alles verdienen. Wij dienen dus best. En net elke zaak, en dat is Jorde Dainassa, helaas, net elke zaak kist oplossen. Dan moest je wel een goede sporen krijgen. Jorde daar ben er volle mee sporen, digitale sporen en neem het allemaal op. Maar dat hier toen net. Ik zou het eens weten als er wel DNA-materiaal veiligsteld is. Ik denk het wel. Maar als dat er nog is, ik hoop het. Maar misschien dat je daar toch de naast in brengen kunnen. Zeg, hé jongen, hoe kunnen wij daar die DNA vinden? Maar daarna is het heel moeilijk om te zeggen dat die man bij die bron betrokken was. En bij die diefstal. Hè. Denkt Faber dat de zaak ooit nog oplost worden zal? Dat is nou wel heel lang liggen, hè? Maar dat kan natuurlijk. Dat kan haast niet. En die in zijn laatste dagen is die zei van ik maak dan nog wat kwijt. Vaar ik helemaal voor je. En dat gebeurt dus ik. En we hebben wel eens een moord opgelost 2 jaar later. Dat de relatie uitging en dat de relatie meer wist van diegene. En dat die toen de bepaalde dingen vertelde. Hè? Alleen ja, dat is 30 jaar lang. De betrokkenen, ja, je bent er nog, maar de meesten net meer. Ja, ik zie dat. Somber in. Nou, somber, ja, ja. De kans is groter dat het net meer wordt dan al. Dat wil ik zo zeggen.